Hi, so het video wat ik nu maken wil, dat is van week 16 van Schwangaschaft. Ik doe het video dezelfde dag meer, als wat ik in week 19 video maken doe. Plus wenn, so zeg wel, in een video doet dan nog helemaal zijn waar dat we horen bij wie ons verkildet in verschiedenste. En wenn het 3 waren, alles wordt verkildet en was goed getroffen. So. Nu wordt het dan niet meer. Maar ik word weer aan tijd uploading en alles, so dat we de video, dat we weer aan tijd weer uploading doen. En, aber ja, tussen aan een werk is al onder werk dat ik een video over 6 wat meer tussen aan een werk doen we een paar korte video's over eten upload, dat we alles te wat ik gekomen weer. En dat eten dat we dan nog zondag op mijn schweervoerder gemerkt, ze laden ons aan een zondag aan. We wonen hier am Hof, ze laden ons aan. Dus we ook wel met hen komen eten, so. En dan ben ik ook zo schaftig aan, en durf ik niet eten meer. En so werk 16 is een zeer interessante werk. En ik heb 15 werk verlengd. En dan is er nog eenmaal 24 werk te doen. So werk 16, dan moet ik dat vanaf zeggen, dat ik allemaal weet, ja, dat is. Wir haben auch früher gefragt, hey, wanneer weet ik als ik gewoon op hier met een boek leggen. En dan zal je nu die wassen tijd zullen en niet op een boek leggen of op een regen leggen. En dat past het als op een ziedling. En want dat onmakkelijk is bij ons, dat ik zo veel doe, een chastenfasje knallen en irgendwo, mir dat dan nog verder nog omleiden, dat het met hachja is, dat het met mij verslonden dat. En dan is het dat onder haften maken, ja, om bukken alles kan je daarna beter schloopen wanneer het weer verlengd is. Of voor nu groot, voor werk 16. En dat waar je vielleicht al eier gemaakt hebben. Want je zo spät je lang je doen in bad. En du hast dat kind direkt dat een buk ombed. Dan wil ik aufrufen, niet meer een buk te leggen. Voor mij, wie dat tussen werk 15 en 16 moet dat omvangen. En ik wenigstens hier ganz op, ik doe niet meer een buk leggen. En ik wil het niet zo ver dat ik een boek leggen wil. Maar hier en daar, dat we je nog maanden in zijn. Hey, man, lange dagje was. Man met vrij. Nach Molans een am Regen doelijn. Niks vertellen, al een beetje een boek doelijn. Zo, niet meer een boek doelijn. En je weer verlengt een as. Je daar wat en ook man opvang met een Regen leggen. Zo een Regen, besonders van die plot is. Wenn ihr am Regen liegen was und die Kost bis nicht unterschiedlich die Mats am Regen liegen, dann so viele Kasses hängen die han, dass du mit aller meist kriegst Sachen das. Und wenn an den Körper du hast du eine Blutuhr und der Baby je gaat das Wort, geht alle das dann raufdrehen und dann wenn er auf der Blutuhr liegen das und dass du das Blut aufklammt das, da ist nicht gesund für das Baby, dann kann den Körper nicht Blut pumpen durch das Baby. En dat we dan unbedingt niet wel. En soms früheste zijn was oh yes, ik zou me daarna, ik ga me zo zeggen, want ik sloep allemaal op een boek, of ik sloep allemaal op een regen, ik ga me nu halt me toch aan de positie aan je draait. Je hebt me toch, dus dat gaan je draaien, dus dat je slopen. En met de tijd wordt die dat zoveel onmakkelijk worden, of du was het niet zo lang kennen. En mijn midwife zei ze, wanneer du toch op een regen of een boek te liggen gekomen bent, zei ze gewöhnlich wordt die dat onmakkelijk worden, entweder die wordt abwaaien, of die wordt die een sloep al 6 voor gaan draaien, op een andere stad gaan draaien wat de magel is. Wenn die Körper wordt zoveel onmakkelijk worden, die wordt al zeggen, hey, nu is het tijd om 6 wat te doen, nu is het tijd om anders. So die wordt gewöhnlich abwaaien, of die wordt die Körper wordt zich al verzeld draaien. Ja, vielleicht hast du een schietje danach op een boek geslopen, of op een ring geslopen. En aber met de tijd, daar wordt entweder wat die Körper zich al zijn, de alarm zal een beetje losgaan zijn, tijd te draaien, of die wordt je even zelf draaien, of die wordt afwaaien. So ja. En een ding wat some dingen wat deze week waren zijn, baby is nu old fashion 4 bij 5 zaal van kop bij schenkes. En baby was bis al zei. En de nächste maand wordt dat baby zich verdubbelen. Gewas, wordt het dubbelt zo groot wordt. En baby dat weegt nu ook
bin zwischen 3 und 4 uns, das bin 110 Gramm so irgendwas. Und das Baby dort kann all Umfang Lichter erkennen. Die Baby sind auch tau, aber die like das die Kickers, die down all bei ab dem Doel gehen. Und dann sich mit am Doel moven und da kann sein, dass das bitter kommt da oder dies das. Und das Baby dort wat nog een ding wat interessant is, wat deze week was, dat is dat baby de gezichtsmuskels dan wassen. Dus de baby kan schaftigheid en de baby kan kruisje en verschillende dingen kan de baby al doen. De oren zijn nu al meskracht doen, die waren handig hier op de lijn. En ja, mijn hoor. Dan probeer ik er met meer te schuiven. Mij gaat er nog maar mensen aan vragen, dus ik mijn schaal gesneden heb. No, bis jedes Mal, wenn ich schwanger sehe, dann was mir die frische Hackes. Da lasse ich eigentlich. Und einer wusste ja immer was. Aber dann später muss er viel Dollar aus, was dort normal untersteht. So, ja. Und Baby liet das weg Däumlutschen. Sei noch mal Babys, die sollen sich nicht lernen Däumlutschen, die sollen sich nicht lernen Däumlutschen, wenn sie geboren sind. Op dat leren is ik al vorher. Kostet er Aufwand, für wanneer geboren sind, die vielleicht ein Lutsch gekriegt mir irgendwas. Und meine Kinder haben nicht so viel Erfahrung gehabt, dass ich so an Dumm gelutscht. Und aber bloß meine Älteste, die hat für 6 Monate Lutsch gebraucht. Und dann muss ich die dann noch anwenden, die wilde ich. Und aber ein war dann wie mein erstes Kind, mir war gesagt, oh jetzt du musst dir anwenden, du warst nicht so an so viel am Sorgen, du warst dann so viel. Nurse die niet was omwaan, nou wat er wel een beetje troostenmühl gaan, of er wat wel een beetje smaken, of een beetje lutscheren, en dan wat er wel onder brast liggen. Nou, ba. En so, en ik woonde er aan. En dan is er 6 maanden weer, dan had er vereinigd, en die had een dag 3 lutschen alle. Ein bei meinen Schwiegereltern, dann wohnen wir nicht bei der am Hof. Ein bei meinen Schwiegereltern, wieder ich kom aus wieder bieten für der während wir vom Vater hineingehen, dann hat er Hundefuß aufgebeten. Und dann fuhren wir noch mein Mann sein Bruder sein Haus. Und da wieder der nächste. Und dann die dritte, wenn ich gewöhnlich haben alle eine Tasche mit Sicherheit zahlen. Und dann die dritte, dann wir noch ein Sängerfass, hier haben wir es ja mal knacksucht, ein Sängerfass. Wir fahren gehen alle Jahre nach Moldau, nicht. Und aber das Jahr wird wir, und da haben wir fahren. So, ich heute mal bei einem Park, not eigentlich auf, der verloren. Und dann ging es so, wenn du im Park wir, wir uns da wirklich kriegen, für eine Leute. Und so wie das nicht. Und dann wirklich so reich morgen da wieder einer durch auf Foot gefahren und alles. Und dat ich denke, okay, wo ist der geblieben, wo muss der sein geblieben. Dann wieder einer allerdings weggefahren, in Haus. Und danach haben sie den ersten 3 Nacht haben sie geruht. Und dann fuhr meine Mama nach der Stadt und wollte sie mich ohne so viel mitfahren. Dann fragte meine Mama erstmal, hey, kannst du mir ein bisschen Geld leihen, dann wollte ich mir ein paar Lutschen kaufen, ein paar billige Lutschen kaufen. Und das arme Baby war kein Lutschke Müll haben. Und dann stapte ich den letzten Müll, der ploppte von zurück. Und dann wieder fertig, der hat nicht immer mal in den Lutsch geruht. Und onze andere, onze tweede day, wil mobiles maar verheten de schwijten van de lutschen Müll. Und der wahrt sich daran. Und der dritte, als der 10 kriegt, der deed für 2 Werk. Und dann hat er auch fertig. Der war bis während der erste 10 hier so ein bisschen gekriegt. Und der sich dann mit durchgenäht. Und der Ewaje, ich habe einmal jedes Mal eine Lutsch rein. Dann sie können wandern, wo eine Lutsch wählen, dann wird der eine looten. Und wenn die nicht wählen, dann wird der nicht mehr unwarm. Ich für mich, einer sagt dann seine Kinder, dass haben sie die jemanden, und nun sollen sie die aufwarten, und dann rohren. Mein Baby dort für 3 Nacht, und das in Saddam. Und als ich daran denke, wird da haben wir in der Zeit. Und dann einer sagt, dass andere Menschen ihre Kinder, dass all bei in Johanhof oder so, ja, bei Johanhof 2 Jahre sein, dann sollen die aufwarten. Und dann denkt er sich so, ja, 3 nur, wenn ein Baby hat gerot. Und dann hat er so, wenn sich meine Kinder nicht wollen, dann wird er den Tag tun. Dann lud er, was das gedümmelt.
En aber nog kein duimletje je houden. Nog zo weet niet. Ik weet niet, kon je me ganz erinnern, als een van mijn kinderen jemals had. Daraus, wanneer ik mover hin en daar met de tenen kriegen, dan werden zich dan een hand gekregen, om een beetje drukken en zaten. Even verval een duimletje had ik nog niet zo weit gekregen, so. Ik weet niet. Aber ja, dat meint, als het tweede kind, dat hij daar zo veel, ook en je weet van onze andere kinderen, hadden daar zo veel dollar, dat hij de allemaal ver en uitdrachtig aan de bras houden moest, dat hij bij mami willen zijn, en dat hij, wanneer 10 stien duiden, dat hij dan, krijgt ze wel zeggen, wenn een druk on dat non, dan wil nursen. So, ja. Aber yes, baby leert zich deze week al duimletjen. So, en wat duimletjen wel, en wat hij nu al duimletjen, dus en hij dat lukt afwandelen er niet. En, ja, so baby boss zo ja. En baby's movements waren al zelden al dollar waren deze week. Für mich dat nog niet ganz, or ik kan dat goed overvallen, aber ik zei daarvan, die movements, wenn wir noch nicht so mehr und jung waren. Wir waren ein paar Wochen wieder, von während ich das Video mehr an ich kann 19 Wochen sehen, und dann nächste paar Wochen nach dir, und das ist was down. Als ich den Weg 19 Video einsmück, dann habe ich noch nicht durchgedacht, so, ja, dann wird auch vorab jump. Und, oh yes, mein Blutdruck kriegt, wenn wir verkildet durchgehen, also ich Weg 15, Weg 16, wel, dat weer een beetje nu Weg 15. Ik weer onze maar weer Weg 16 en vangt ons met verkildet aan. En mij speelt zich zo ook met doodschap waren dat mijn bloeddruk waren al erop weer. Zwischen aan beon weer het waren een beetje dat ik niet zo ik kan me niet meer zien. Zwischen aan weer het like wat in de werk met even een werk gunstig doen. Ik durf het niet meer zien aannemen. En dan zwischen aan moest ik de openbare dollar omvang nu aan te nemen. En van wat ik niet meer zien moest aannemen, maakte ik ook tot mijn bloedoederen. Ik waren je was het alle boderen doen, dat ik met alle met mijn benen oppassen. En so ja, dat like half over met mijn meer zien te doen, met licht bloeddruk. Maar dat zegt je ook dat kon en je was het met te doen gaan, maar pas wanneer je met weer verlengen is, dat baby met alle afdraaien dat in zijn benen niet ganz so veel circulatie gaan, je leichter kon een bloedoederen krijgen. En einigen is van zijn mama die leichter gehad heeft, wordt einer die ook leichter krijgen. Mijn mama die had niet zo zwaar van buiten, maar die had zijn dikkere, maar wenn ze dik weer die doen een beetje een schmaltje door om weer niet zo zwaar te zijn, maar die duiden er zo veel bij. En dat we doen zijn we er bijna dan goed weer zo een beetje zijn weer, dus niet zo zwaar te zijn weer. En bij mijn benen zijn er nog vandaan. En ik kan niet met trouble, ik probeer zo hard te ik kan niet zijn krankheid krijgen, zo gezond zijn als mijn mama weer. En wenn einer sagt, of we zij uitholen deed, en we ze gaan holen moest. En zo ik wil unbedingt niet doen, ik probeer zo doen het te zijn dat einer wordt zich met alles schauen, dat einer wordt zo'n gezondere eten te eten. Ik weet dat mijn ouderen ging het ook zo warm. Zo ze gaan dan zo veel gegeten wat ze kunnen. Leider als doen nur sein, dat ze weer gezond eten in verschiedene steden. So gezond eten, dat is wichtig. Gezond eten. En aber wenn meine Beine noch kleiner sind, dann ist es da laat zijn dat meine bloedoederen verwacht sind. Aber ik wil nu blij nog met mij wat proeven moet zijn, was mijn bloedoederen nog wat helpen. En dan moet zijn, aber so viel Futter drinken en alles, dat is wichtig. So, waar we alle nicht te veel Futter trinken, aber gut Futter trinken, want het te zwaar is alles uitrecht. En als te veel Futter drinken, da waar we een beetje zwaar bij doen. Dat ons körper meer hydratatie krijgt, vind het heeft magnesium en verschillende bij. En dat heeft zout, suiker, dat in zijn körper dat nood kan beter vasthouden, dat hij beter breken kan. En dat niet best een beetje gelijk daar scheelt. En so ja, hopelijk ga je al een schöne werk en lukt weer schön goed en schöne Osterhelgedeel, wenn ik het nu morgen uploading the video. So next werking is een Osterhelgedeel. So had schöne helgedeel en ziet safe, ziet sicher, post op.
gibt mensen die drinken in de voren. En dat gibt mensen die zijn niet zo voorzichtig, zo waar we alle voorzichtig doen zijn in ons pot doen. En denken aan wat dit werking voor ons als christen meint. En dafür dankbaar zijn. So ja. En sehr vielen Dank für dat meine Videos watchen doen. Hoffentlich dat je subscribing en ook nochmal een like geven, ook comments gaan doen en verschillende stukken. So, mij vraagt het voor al die wat te doen. Dat vraagt mij zo. En ja, laat het goed.